lekker, wat vrolijk. Ja. En wat ging het hard. Ik ga eerst even naar jullie, want jullie zaten iets van... wat dacht je zelf? Gelijk, huppatee. Je kreeg die hele bühne kreeg je hier zo mee, al die kinderen. Ik vind je zo'n leuke grote zus voor die kinderen. En dat is iets waar ze zich aan op kunnen trekken. Dat is hartstikke belangrijk, weet je. Ze moeten zich niet alleen kunnen identificeren, maar ook kunnen optrekken aan een van die kadrietjes. Nou, jij bent zo iemand. Ik vind je te gek. Dankjewel. Ja, Heel erg lief. Ik vond het ook heel aanstekelijk. En inderdaad ook heel de zaal wou echt meedoen. En ze reageerden altijd dat je opkwam. Ja, goed lief. Dank jullie wel. Ja, echt heel lief. En ze zeggen het niet om lief te zijn, hoor. Ze zeggen het omdat ze het menen en omdat ze het vinden. Ik kijk even naar die kant, want jullie hebben al een paar keer gestaan vandaag. Wat ook al best wel uniek is. Maar gemarcheerd hebben jullie nog niet. Nee. Nou, prachtige, leuke, mooie verschijning. Wij vonden het eigenlijk gelijk super tof. Super. Echt heel leuk. Heel leuk. Ja, maar waarom dan? Op de een of andere manier straal je een bepaalde rust en vrolijkheid uit. Ik denk dat dat ook heel goed bij K3 zou passen, inderdaad. Om daar ook een soort van verbindende factor in te zijn in dat groepje. Dat zoeken Hanne en Marten ook. Hè? Iemand die ook echt erbij kan horen en waar ze ook op kunnen bouwen. Ja. Dus ja, mijn zegen heb je, kind. Dankjewel. Ja. Jezus. Super lief, dankjewel. Ja, leuk. Heel leuk deze. Ingeborg, wil jij er nog iets aan Ja, omdat je zo vraagt waarom, het moment dat wij je stem hoorden, toen viel alles samen en dan is dat een volle ja. Ach, en ik voel dat ook aan mijn energie. Ik zat zo'n beetje de laatste 3 nummers zo wat te suffen. Ja. En dan plots ben ik wakker terug. Ben ik wakker. Oh, gelukkig. Echt waar. Ik was daar al zo... Ik dacht, jullie zitten hier allemaal de hele dag. Ja, echt. Nou, respect naar En jullie. ook echt zwaar onderbetaald ook. Oké, tijd om te draaien. Tijd om te draaien. Oké, Manu, je weet hoe het werkt, hè? Ja. 396 punten heb jij, Joline, betekent, Manu, dat jij 397 punten moet krijgen om een stoel te verdienen. Oké, we gaan het zien. We gaan het zien. Ik ben al blij met dit. Dus, helemaal goed. Nou, wie weet komt er nog iets moois bij. Laat maar zien. Publiek jury, wat gaven jullie Manu?